ik dacht echt dat ik klaar was. Cough gels. Deze hebben we op. 6 gewone gels. Fantastisch! Gewoon de hele dag op de bank liggen, andere triathlon kijken. En toen dacht ik van, nou wordt de marge toch wel klein als ik nog maar een uurtje heb. Dus Thomas, kijk eens in de brievenbus. Oh, jee. Ja, het is de UPS zei dat ze het in de brieven zaten. Ah, oké. Want ik had Martijn geappt, ik zeg Martijn, ik zeg, het moet nu binnen uren zijn, anders gaat het niet meer lukken. Ja, ja. 8, 9, 10, ja. Oké, 16. Ah, oké. Het is Hard werken. 750 ml per 10,5 kilometer. Zie je de lossing op. Mag gewoon met water en zeep, toch? Ja. We zullen nog even te liggen. Even de beentjes omhoog. Nu nog niet hyped worden. Nee, dat moet ook nog niet, toch? Even rustig aan.
had je wel een goede set gezongen, hè? Nou, ik heb echt geen idee. De vorige keer dat ik dit swimskin toen ik ben in Victoria Kastijs. Go aan het door. Hoi! Nou, ze zijn een brilletje. Ladies and gentlemen, mesdames et messieurs, the Ironman World Championship in France is a go, go, go! Hoe ging het zwemmen? Heel makkelijk. Ja? Ik zwom, ik heb denk ik 3/4 van het parcours achter een jongen aangezwommen. Ik dacht, nou, die zwemt wel steady. En je hebt geen idee hoe hard dat dan is. Ik denk, ja, ga ik hiermee onder het uur zwemmen? Weet je hoe raar dat is als je daar met 200 man in het water ligt en normaal gesproken doe je een triathlon met allemaal verschillende mensen. En nu kijk je om je heen en je denkt, nee, jullie zijn echt allemaal 30 jaar. Allemaal 30 jaar. Dus je denkt, oh, dat is best wel grappig dit. Op het verste punt, op de laatste straight turn, dacht ik, nou, dan ga ik gewoon een solo mission. Dan ben ik iedereen gewoon voorbij gezwommen. Maar dan doe je dus best wel veel moeite. En toen ging ik wisselen. Ik had gewoon door de wisselzone gewandeld om een pakje aan te trekken. En toen ging ik wisselen en toen keek ik snel op mijn Wahoo van hoe laat het was. Toen zag ik dat het 8:33 was. En ik, oh, dat is 1 uur en 2 minuten nadat ik begonnen ben. Ik denk, nou, heb ik sowieso onder het uur gezwommen, want ik heb net echt zitten wandelen in de wisselzone. Nou, doe ik fietsen. Het was helemaal leeg, dus ik ging afdalen met die band en ik denk, ik ga hier echt verongelukken. Ik kon hem niet reguleren, zeg maar. Je ging gewoon in 1 keer vol. En toen hoorde ik dat hij leeg liep aan de zijkant. En toen kwam er een beetje tubeless uit. En ik denk, oh, misschien vult hij wel, maar het bleef gewoon erdoor spuiten. Dus ik had mijn vinger erop. Ik denk, ja, als ik mijn vinger nu eraf laat, loopt het gewoon helemaal leeg. Dus ik wil die plug pakken, duw ik die plug helemaal dat gangetje in. Kreeg met mijn ping niet meer eruit. Ik denk, ja, dan maar doorfietsen. Ik doorfietsen. Kilometer later weer helemaal leeg. Nee. Want door iedereen word ik ingehaald. Elke bocht moet ik zo binnen recht door de bocht, anders glipt die band onderdoor in de afdalingen. Die lange klim, dan krijg ik meer pijn in mijn rug dan in mijn benen. Dat is zo zuur en dan zit je jezelf helemaal elkaar te trekken. Eerst de half uur op die lange klim 300 watt. Na het tussenstukje het tweede gedeelte 290 watt. Toen het hele plateau afgefietst met al die groepjes die aan het steren waren. Ik iedereen inhalen. Ik die laatste klim, 300 watt hè, dik. 20 minuten nog even vol. En toen voelde ik dat hij gewoon helemaal leeg was. En toen wie kent ze maar plug in een fietsenband toe? Ja, ik geloof Moet zo luxe toch vinger? Ja, hang. Ja, alsnog 33,4. Nee, ja, dit is alles wat ik kon doen. Zodra ik ben gewoon met de fiets was, ja, nu moet ik gewoon zorgen dat ik gewoon zo snel mogelijk terugkom. Of in ieder geval heel hard terugkom in de wisselzone. En dan maar gewoon alles op alles zetten met de marathon. En
dacht ik eerst echt, oh, ik ga PR lopen, hè. Ik ga rustig opbouwen. Ik hou me in en aan het einde ga ik PR lopen onder de 2:53. Maar ik merkte al die tweede of die derde ronde, ja de tweede ronde terug merkte ik al, oh het waait echt heel hard. En die zon, ik weet niet, het stond 24 Ja, het graden was of zo. heel warm. Het was ook zo warm. Ik was op elke station was ik weer opgedroogd. Ja, die drinkenweg is zo goed, hè, die softflask. Alleen die laatste stond me echt tegen. Dat had ik dus op 2,5 uur van. Maar dat gaat toch die accu weg of zo? Nee, die moet ze zelf aanpakken. Krijg die mensen ook. Oh, Hans, kook ze die? Die liggen bij het begin van de zomertour. Aan de rechterkant zijn er allemaal tafeltjes. Ja. Met die Volgende keer nummer. moeten die knalroze halen. Met testjes met die nummer. Oh, dat wordt die nummer. Het worden die flessen. Ja, die liters van tevoren. Hè? Ah, Leggen ze die op de tafel en elke keer als ze langs die tafel komen, gaan ze die pakken. Dat ik 22e was en dan trek je jezelf weer een uur lang in elkaar en dan hoor je van nou jij bent 23e. Ja, dat is kut. En die Fransman beginnen gelost en die jonge vrouw die kreeg er niet maar één gehaald. Maar ik heb ook de laatste ronde, ik had dat die softflask aan jou gegeven, want ik was helemaal beu. Mijn buik zat helemaal vol. Ik dacht de hele ronde, oké, alleen ik hoef alleen maar te koelen en misschien een bekertje cola. Nou, geen bekertje cola gehad 10 kilometer lang. Dus dan krijg je, ik had nog genoeg carbs en ik veel genomen. En dan krijg je de hele laatste ronde krijg je niks meer binnen. Dus het is voor je lichaam is dat niet lekker, want die denkt, wat blij, ja, stopt het nou, moet ik nou gaan sparen? Omdat het Geen gels meer natuurlijk. zoveel. Ik had het eerste uur lopen, had ik dus 1,5 liter vocht op. En dus een softflask met 75 gram, een gel van 45 gram, dat is 120, plus een softflask met 160 gram. Dat is 280 gram carbs in 1 uur lopen. Als het niet wegkrijgt. Dat is 1120 calorieën. Ja, toen wist ik al, ja, de rest van het lopen kan ik niet meer stuk. Ja, dan moet je dus mentaal moet je blijven duwen.
Pak voor de afdaling. Ja, hè? Pak Op een gegeven moment ging je van plek 21 naar 25. Maar ik kon niet pakken. Ik hoorde ineens gewoon. Hij was helemaal leeg. Hij was helemaal leeg, dus ik ging afdalen met die band in één keer. Ga je echt verongelukken. Ja. Dan ben ik heel langzaam naar beneden gereden. En dan kon ik niet meer pluggen, want mijn CO2-patroon was leeg. Nee, hoe dan? Ik had hem opgepompt, maar toen liep het eruit. Die tubeless dingen vulde hem niet. Ik denk, je moet hem pluggen. Toen liep hij weer leeg. Ik denk, ik heb een pomp nodig. Dus ik doorfietsen. En 5 kilometer later was dat bike mechanic. Dat heeft me echt een kwartier gekost, denk ik. Hup, wij zijn er niks. Wij zijn er niks. Ja, dat is echt kut. Ja? Wat dan? Ja, een kwartier verlaten. Ja? Dat moet ik wel doen. Sowieso 8 minuten niet op de fiets gezeten. En ik heb nog heel veel zitten kutten. Oh, echt. Ja, zo zonde, jongen. Ik zat precies volgens schema. Ja. 1 uurtje zwemmen, 5:14 fietsen, 3 uur lopen, 9:15. En ik denk die 13 minuten, dat is precies wat ik verloren heb met de lekker band. Echt vet, man. Oh. Ik dacht echt dat ik klaar was. Ik dacht echt, Ja? dat is voorbij. Ja, dit was helemaal leeg. Ik zat op de velg te rijden. Afdaling. Echt levensgevaarlijk. Ja. Ik denk, je moet stoppen, want dit gaat niet. Echt lukt dat. Nee, ik heb het al gehad. You are. Dat was jouw positie, ja.